ATV Venray bestaat 41 jaar. Reden voor enkele oud-atleten om een reunie te organiseren. Maar waar staat ATV nu eigenlijk voor? ATV, dat is de afkorting van Atletiek Triathlonvereniging Venray. Opgericht in 1976 als AAV Venray Regio. En in 2005 is door de samenvoeging met de Triathlonvereniging Venray is dat ATV Venray geworden. Atletiekvereniging Venray kreeg in 1999 een volwaardige kunststofaccommodatie. Maar zij hebben niet altijd op dezelfde locatie gezeten. Wij zijn begonnen als atletiek in Venray op de velden waar op dit moment de hockeyvelden liggen en waar de werkruimte van de sportstichting Venray zijn. Was één grote gravelveld. Dat veld dat werd gebruikt als trainingsveld voor het voetballen en voor alle andere sporten. En Atletiek Venray is daar in 1976 ook begonnen om daar te kunnen gaan trainen, want andere faciliteiten waren niet. Er was geen baan of niks, er waren geen materiaalruimte. Dus daar is de eigenlijke start van de atletiek in Venray begonnen in 1976. En nu bestaan jullie 41 jaar. Hoe hebben jullie vorig jaar jullie 40-jarig jubileum gevierd? Wij hebben dat in wezen op een bescheiden wijze gedaan. We hebben in het clubhuis, dat in 1986 is opgericht, hebben wij een tentoonstelling gehouden van oude foto's en een presentatie van wat in die afgelopen 40 jaar naar ons idee de belangrijkste feiten waren. Wij zijn met een heleboel leden van de vereniging, dat is dus door de vereniging aangeboden, zijn wij naar de Europese kampioenschappen atletiek in Amsterdam geweest. En dat was, moet ik zeggen, dat was echt een heel leuk uitstapje. Een aantal oud-atleten kwam tijdens dat uitstapje van het 40-jarig jubileum op het idee om een reunie te organiseren. Daar is ook door een groep oud-atleten hebben zelf het initiatief genomen, gewoon spontaan via Facebook, van wie heeft er interesse om naar die Europese kampioenschappen te gaan. En tot hun eigen verbazing waren dat er ongeveer 30, 40. En dat bracht hun op het idee, ja, onze vereniging, onze oude vereniging bestaat 40 jaar. Zou het misschien leuk zijn om een reunie te gaan organiseren. Zodoende zal er dus op 7 oktober dus een reunie gehouden worden hier op deze accommodatie. De reunie bestaat uit een sportieve middagactiviteit en een feestavond. De kunststofaccommodatie zal 's middags gebruikt worden om 4 uur voor een sportieve ontmoeting. En daarna, dat begint om 4 uur en om 6:30 is er nog een gezellig samen zijn waarvoor dan het clubhuis gebruikt zal kunnen worden. En dat zal dan ook zijn in de vorm van een barbecue, zodat ze weer hun herinneringen kunnen ophalen van hun tijd dat ze dus bij AAV Venray Regio actief waren als atleet.